2019 was weer een turbulent jaar op het gebied van shownieuws. Nu het jaar ten einde is gekomen, is het hoog tijd om even terug te blikken en dat doen we met de 10 best gelezen artikelen op shownieuws.nl. 10. Kijkers verbazen zich over uiterlijk Marcel uit Direct bij DWDD. Marcel Veenendaal had in oktober veel kijkers verbaasd met zijn optreden in De Wereld Draait Door. De zanger van Direct zong niet alleen op wereldse wijze een nummer, maar zijn nieuwe uiterlijk zorgde ook voor veel commentaar op Twitter. 9. Fans woedend op Tino Martin. Tino Martin gaf in juni zijn spectaculaire concert in het Olympisch Stadion. De dag begon echter als een ware nachtmerrie, toen het concert door noodweer bijna niet door kon gaan. Hier kon Tino uiteraard niets aan doen, maar veel fans waren boos over de lange wachttijden en het gebrek aan communicatie. 8. Familie Monique reageert op geruchten relatieproblemen. Inmiddels is het bekend dat André Hazes en Monique Westerberg niet meer een stel zijn, maar ook al voor de breuk gingen er geruchten over hun relatieproblemen. De familie van Monique reageerde hier destijds ook op. 7. Nicky Ros geeft toe, Ronnie Flex niet de vader van haar kindje. Ex-ondebbenaagster Nicky Ros claimde in de zomer dat Ronnie Flex de vader van haar kind was. De rapper ontkende dit meteen, maar Nicky hield voet bij stuk. Uiteindelijk gaf de blondine toch toe dat het zaakje anders in elkaar stak. 6. Simon Keizer in shock na bizarre onthulling Annemarie Keizer. Net wanneer je denkt je partner in en in te kennen, blijkt dat er nog altijd aspecten zijn aan hij of zij waarvan je nooit op de hoogte was. Het overkwam zanger Simon Keizer, die nogal geschokt was na een bizarre onthulling over zijn vrouw Annemarie. Of moeten we Annemarie zeggen? 5. Wesley Snijder en Gabi Blazer aan het daten. Na de breuk tussen Wesley en Jolante begonnen al snel speculaties op gang te komen met wie de voetballer eventueel aan het daten zou kunnen zijn. De naam Gabi Blazer viel hierbij steeds vaker en niemand minder dan Gabi's ex Jaime Dorebosch, bekend van Temptation Island, leek dit te bevestigen. 4. Jolante reageert voor het eerst na auto-incident Wesley. Nadat het inmiddels beruchte autofilmpje van Wesley het nieuws domineerde, deelde Jolante een cryptisch bericht op haar Instagram. Het leek er sterk op dat de actrice hiermee linkte naar de mediastorm en haar liefde voor de voetballer. 3. André Hazes gaat vreemd met Nicky Plessen. Afgelopen juli meldde de story dat André Hazes vreemd zou zijn gegaan met Nicky Plessen. De twee zouden zoendend gespot zijn in een Amsterdamse discotheek. Zowel André als Nicky ontkenden dit echter. 2. Fans ontroerd door emotionele beslissing Maan. Zangeres Maan nam in augustus een emotioneel beslissing toen ze het besluit maakte om ambassadrice te worden bij het Prinses Maxima ziekenhuis. Maan vertelde hierbij het verhaal van een ongeneeslijk ziek kindje, waarmee ze haar volgers diep ontroerde. De brunette werd vervolgens overladen met reacties van zowel BN'ers als fans. 1. Heftige beelden, Wesley Snijder die auto vernielt. Afgelopen zomer schokte Wesley Snijder Nederland met een video waarop te zien was hoe hij een auto gevandaliseerde. Te zien is hoe de voetballer onder invloed flink tekeer gaat op het dak van de auto en voor €6.000 schade aanricht. Ook is te zien hoe hij een vrouw kust.